Ola Romani, gefeliciteerd met de 2-0 winning. Met de 2-0 winning. Ja, een normale uitslag als je naar de wedstrijd kijkt, maar hij moest zo ver komen. Ja, zeker. Het duurde even voordat we die 1-0 maakten. Dat was ook een hele opluchting, door aan het publiek ook. Maar toen we eenmaal maakten, dan zag je wel dat MBV af en toe nog een gevaarlijk uitkomt. Dus dat was wel even spannend. Maar gelukkig maakt Jonna in de allerlaatste minuut die 2-0 en dan is het klaar. En dan zijn die 3 punten binnen. Maar het was zeker even spannend, ja. Bij die 1-0 vooral duurde best lang voordat hij viel. Het gekke was, in de tweede helft speelde je eigenlijk minder dan de eerste helft, maar dan vallen de goals. Ja, precies. De eerste helft creëerden we veel meer eigenlijk. De tweede helft was het iets slordiger, iets rommeliger. Alleen ja, dan zetten we goed druk in die hoek en dan valt die 1-0. En dat is wel een ontlading, is wel belangrijk voor de wedstrijd. Dus ja, dat klopt. De eerste helft meer creëren en de tweede helft iets minder, maar maakt wel de 1-0. Dat is voetbal. Ja, 2 goede goals van Okita. Wat vond je van jezelf vandaag? Want het ging best lekker. Ja, zeker. Eerste helft kwam veel tussen de linies, veel aan de bal, creëren, acties maken. Tweede helft iets minder aan de bal. Af en toe moet ik iets sterker op mijn been staan ook. Ik had 2 momenten dat ik te makkelijk op de grond lig. Dus dat is wel een verbeterpunt voor mij. Maar ja, ik was gewoon sterk aan de bal, vertrouwd aan de bal. Ik was vrij, ik kon acties maken. En nu scoren. Ja, zeker zou lekker zijn natuurlijk. Maar goed, als Okita doet, is het ook leuk. Ja, zeker. Prima. De scheidsrechter vandaag. Je was niet helemaal met hem eens vandaag. Nee, ja. Af en toe dacht ik wel dat het een overtreding was. Dat ik twee handen in mijn rug kreeg. Maar ja, de scheids gaf hem niet. En wat ik net zei, ik moet ook sterk op mijn benen blijven staan soms. Soms ben ik nog te frivol, zeg maar, in mijn acties. Dat ik net even niet stevig sta. Dus nee, dat ligt ook aan mezelf. 3 opwinningen op rij, dat zei je terecht. Ja. In deze tweede periode. Hoe stout zijn jullie plannen voor de tweede periode? Nou, wat we altijd hebben gezegd, we hebben gewoon vertrouwen in deze ploeg. En we hebben nu 3 keer gewonnen. En ik weet dat het zit gewoon in ons dat wij wedstrijden kunnen winnen en dat door kunnen zetten. Dus we gaan gewoon, elke wedstrijd die op ons nu afkomt, gaan we gewoon winnen. Of dan gaan we om te winnen. We spelen niet voor een gelijk spel of zo. Dus we wisten altijd dat het erin zat, zeg maar. En het lijkt me voor een aanval ook lekker, zodat jullie heel weinig goals weggeven. Dat is minder druk voor de aanvallers. Ja, precies. 3 keer de 0 al. Is ook lekker voor Matthijs en de verdediging. Dus, en zeker voor ons, druk zetten, ja, ze zeggen altijd verdedigen begint voor. We staan gewoon goed als de tegenstander de bal heeft, dus dat doen we echt goed op dit moment. Er komt wel een pittig weekje eraan, uit naar Excelsior, uit naar Cambuur, zin in? Ja, tuurlijk. Als voetballer wil je dat soort wedstrijden het liefst voetballen. En vorig jaar Excelsior ook gewonnen in de beker, dus daar gaan we nu gewoon weer voor. Die beker is net zo belangrijk en Cambuur wordt zeker een leuke wedstrijd, ja, zeker. Succes dan. Ja, dank je wel. Kom op. Thank you.